Sorry. Ik gaf geen richting aan. Sorry. Dat ik een capuchon draag. Sorry. Voor het feit dat ik cd's verkoop. Sorry. Voor het feit dat ik overdag of 's nachts gewoon loop. Sorry. Ik had niet bij dit zwembadje moeten zijn. Sorry. Dat ik zwart ben. Sorry dat ik zwart denk. En sorry dat ik zwart praat. Sorry dat ik zwart maak en zwart werk. Ik moet wel. Ik touch geld. Maar ik smart geld, zwart geld zonder af te geven. Ik schrop dagelijks mijn huid zonder af te geven. Ik haal de blikken die poog de dodo stikken van me af. Ik ga niet met de stroom mee, ik vertik het. Tik, tik, clean, zo. Fris en zo clean als maar kan, maar toch zo zwart als roet. Bah, hoe dan? Oudjes grijpen s'nachts strak naar hun tas, drie meter af, op drie meter afstand. Ik loop rustig, toch een boeman. Wat een zwart is een rustige boeman. Ik scheer niks over een kam, daar is mijn haar te kroes voor. Dus ik zaai dreds en hoop bij de oogst dat het woord zwart ooit iets goed wordt. En ik zeg sorry dat ik zwart lijk en sorry dat ik zwart rijd. Het is dat ik zwart blijf, ben aan. Wat zwart jij? Ik vervloek volle voldanige faults in de vorm van bliksemschichten. Tref je zwaar aan op de schaal van richten. Geen excuses voor necro zwart, sorry, want ik draag. Een pak. Nee. Dit gaat van black to black en black to. Prrr, prep. Zwart, dus sorry.